De kamers in de tour binnen volslijn injochten. Nee, bewenners hoeven alleen nog maar een toskebarsel mee te nemen. In augustus begint de ontwikkelde allemaal een tweede tour. En daar houdt het net mee op. Er staat nog een tweede toren pland. Die komt nog iets via de richting Stenden en HL. Maar wij steken nou eerst in op de volgende toren. Daar is ik een bouwvergunning voor. Dus dat is nou wat we in augustus samen met Friso Bouwgroep hopen we daar te starten met de bouw. Maar de maat juist hield al geen tour meer bij. Zei de actiegroep geen nieuwbouw, maar ombouw. Ze gaan handtekens samelen en willen dat de gemeente zocht naar alternatieven. Op dit moment staan er in Leeuwarden heel veel kantoorpanden leeg die uitermate geschikt zijn voor ombouw tot studentenpand. Als je een dure nieuwbouw gaat plegen, dan moet je studenten in dure nieuwe panden zetten, dure nieuwe kamers, terwijl die kantoorpanden leeg blijven. De ombouw van kantoorpanden is nevens Jansen te duur. Het is een studententour zo uniek wezen. Er zijn studenten die nou kiezen voor Leeuwarden om hier te studeren omdat ze dit pand zoeken en niet net naar Breda of naar Den Haag te gaan, maar dat ze zeggen van nou in Leeuwarden heeft ze een goede huisvesting en dat is goed voor de stad. Studenten willen goedkoop wonen, zou het knibben. Ook door de verhoringsmaat Lien van Jilt. Hun prioriteit is heel duidelijk goedkoop. En dat wordt uiteraard nog sterker. Dat speelt nog niet in dit burgerinitiatief, maar dat is daarna toch wel op tafel gekomen. We gaan naar een leenstelsel toe. Studenten krijgen geen beurs meer, moeten alles gaan lenen. Wat betekent dat de facto studeren toch duurder en kostbaarder wordt. En dat betekent dat het prijselement gewoon een nog veel grotere rol gaat spelen. Daar lijkt het nou nog net op. De verwachting is dat onder de eind van deze week alle 100 zaalkamers verhierd binnen. We merken dat de meesten die hier komen te Shem, want daar ben ik al eens, die komen hier rennen voor een dag. Dat ze heel erg enthousiast zijn over het luxe niveau, want het is luxer dan de reguliere studentenkamers. Het binnen al je studio's, maar een eigen badkamer, toilet, erin een eigen wastafel, een keukenblokje. Dus dat is iets wat studenten natuurlijk erg onderspreekt en ik de ouders.